begint het echte handel in. Ja. Hoe werkt het soks? Nou, dan gaan de opkopers bij je langs en dan vragen ze... Nou, hebt u wat te koop? Ja. Ik heb 2 of 3 koeien, dan 5. Nou, en dan bekijkt u die koeien en nou, wat vraaien. Nou, 900 euro stuk. Nou, die man die biedt 8. Nou, 11 maar 5. Nou, zo gaat dat. Dus. En hoe gaat het met die hoorn in zijn werk? Ik hou mijn hoorn er even bij. Hoe doe je dat? Nou, dat klopt. Ja. En dan moet je in één keer weer bieden. Ja, je biedt nog één keer. Ja, dat gelukt. En dan zeg ik zo'n 100. Nee, dat kan niet. Je kan niet terugbieden. Als je aan het handelen bent, kan je niet terugbieden. Wel als je wegloopt. Als je wegloopt, dan ben je weg. Dan mag je het minder bieden. Het klinkt als een soort van bluffpoker. Ja, poker heb ik geen verstand van. Wat ben jij maar die stift ontwaan? Oh, dan ga ik even de koopmachine nemen. RL betekent Rijtse Lewis. Dat betekent het. En dat ben jou? Nee, dat is het. Ik ben de ridder. En dat is de koopman. En waarom is dat belangrijk dat dat op die Nou, kei dan zit? ken die man die kei eruit, maar die man had die kei er nooit jaren shoe. Dus, zo gaat het wat. En zo'n jou je naam net zo op een koos schreeuwen wil? Nee, ze hebben de kei net. Ja, ik ben de vervoerder, dus dan kan ik dat net opzetten. Nee, dit stiekem eens even een keer Nee, dat doe ik niet. Mag ik jou wat vragen? Zeker. Wat ben je aan het waan? Nou, ik zeg, kijk die kooi even om. Dan zit er wat netjes in. Want het is de bedoeling dat jou van een jongen ook een handel ging verzeld. Dat is de bedoeling, ja. Ja, hier heb ik een beetje kei staan. Dat is de bedoeling, dat die verkast worden van En is het dan wichtig dat ze er wat creërs bij staan? Ja, dat is correct. Alles is gelijk. Maar een beest laat hem zelf tonen. Hè? Laat hem zelf verkepen. Maar dit is jouw showroom, zeg maar. Nou, daar komt het op delen, ja. Ze is even wat mooi in de regen staan, dat vind ik het mooiste. En als er nou als die bij jou komt en die denkt zo, die kai die de creërs uit. Die kijkt ze vast. Dan begint het handje klappen? Nou, net jij er is achter, hè. Ze hebben mij weer een tijdboom. Straks een minuut of 10 van tevoren gaat waarschijnlijk de lamp uit. En dan de lamp erop beginnen, dan we beginnen te handelen. Net van tevoren. Nee, want dan is de ene zenuwachtiger dan de oren, want dan wil die ene die kei weer aan de oren die weg. Dus en daar gaan ze een regel om, wie vroeger ik altijd al zei, hè. Met 10 minuten voor 8 en je lach Dan keer een meeste lamp uit, ja. Ja. Let's get ready to rumble! We doen nou 4 dingen aan elkaar eruit. 440 toch? Zeg even. Nou, hier, hup, wat nee. Oh. Nou, hier dan. Ja, Verkocht? verkocht. Ja. Ben dikke prijs. Dikke prijs. Ja, is dit En blije boerhazen. een tevreden man, noem je? Ja. Ja. Maar ik zei hem al eens wel pikken voor erin. Ja, maar dat jij het bij het spul, hè? Dat jij het bij het spul. Ja. Moet ik net de hut gaan? Ja. Je moet er even voor strijden. Ja. Maar, En binnen nou ook nog bepaalde trucs die je tapassen kunnen maar het handje klappen. Want ik heb al even van die hoe vergeleken, het lijkt wel een beetje poker. ja, nou, het is al wat psychologisch. Je moet de andere partij eigenlijk wat bewerken. En in slaat ik er al door. Ja, nou, dan menen ze dat dat helpt, maar in de regel dan, dat kennen wij wel horen. Dat helpt in de regel niet. Jij bent meer van het subtiele tikje, zeg ik wel. Ja, is dat? ja. Hoi, Hoi, wat is dat? ik ben een putje aan het graven. Vertel.
Nou, we krijgen naar je wettermeter, want de wetterdruk is te leeg. We hebben nog meer kaaien en die soep een soort wetter. Dan stierst onder de douche en dan komt er amper een straaltje meer uit. Nou, dan komt er helemaal geen wetter meer uit. Ja, wat het treft. En dat is op bepaalde tijden dat de melkrobots aan het spelen zijn. Hoe zou hij meer kei? Nou ja, de stal was nog net vol tot het kwotum is, dus er wil nog weer bij komen. En is dat de opvolger? Ja, ik moet wel grauwen nemen hier, ja. En wat voor bedrijf heb je? We hebben een bedrijf met elkaar en nog 1200 skiën. Want te lang. En wat vind je er zo mooi aan, hè? Ja, maar die kei bezig geweest en maar de trekker op lammen. Dit wordt dus je opvolger? Ja, zeker. Ik denk het al. Ja. Is een goede boer? Ja, van jongs af aan wie er al bij de beesten. En ja, hij had er wel verstand van hoe dat maat. Dus het is niet alleen maar weer boeren, maar ik ga de administrateur wezen. En dat leidt er mooi wel dus. En Joik? Ja, maar ik verdiep me daar ook minder in. Dan kan hij dat wat meer doen. Wist je dus nog al een beetje als dien kei? Ja, een beetje wel. Ja, Ben je nou een moderne boer? ja dat proberen we wel. Want er ben al je vooruitgang in de sector. En nou dat maar de melkrobot. En nou dat ben ook kei die keer automatisch zien dat ze doos binnen. En kan je in hard eruit wat hij maakt? Of? Ja, nou, in het begin is het altijd wat moeilijk, maar hij ziet toch wel dat het wel helpt. Wat leest vooral van in hard? Ja, dit vind ik nog wel een moeilijke vraag. Nou wordt het toch moeilijk? Ja, nou wordt het wat serieus. Nou, dan,